Alleen dit stikkende ruut herinnert van een maandag aan de oerval van sneeuwende nacht. Hoewel de skeer dus op het eerste eeg net zo groot lijkt, is die de wol voor de eigens van de Harmsdobbe. Omzetverlies bijgelijks. Want klanten uit Broek op Lange Dijk komen voor eerst net weer naar Bakkevijen. En dat kan ook wel eens voor orenvakantiegasten gelden. Zo schreeuwt Hedwig Rozen in een open brief om vooral haar jonge dwarpsgenoten. Dat ben ik jongeren die hier opgegroeid binnen, dus die ben dat wend om altijd toeristen om zich heen te hebben. En dat er dan zoiets gebeurt, maar ja, het heeft uiteindelijk gewoon toch met de alcohol te maken. Dat ze net meer helemaal in de gaten hebben wat ze doen. Maar hoop je dat het bij dit eenmalige incident blijft, want dan dat jouwt inderdaad een heel negatief imago. De twee groepen jongeren troffen een waar sneurtjoen in Café de Brink. De soort het spul west om een famke. De kroegbaas moest ingrijpen om slimmer vaart te komen. We hebben een groepje wat binnen, we hebben hier leuke lijfmuziek en ja, op een gegeven moment ontstond er wat hang- en trekwerk. En daar hebben we het volk wat uit moeten hellen. Tussen de plaatselijke jeugd en een groep die ergens oors bij kwam. Nou, dat heeft misschien een minuut worden, toen wie dat ik weer roer. En daarna hebben we eigenlijk niks meer ervan vernomen. Die groep had op een gegeven moment zijn wij hier mooi op huis aan, het is mooi geweest. En dat we om een oren zien. De groep Bakkevinster jongeren had nevens de politie 15 man groot west. Een van hen kon naar de slaanderij al onhouden worden. Een jongen uit Bakkevijen die trots een uitval, die heeft een slagaderlijke bloeding oorhond, dus die is overgebracht naar het ziekenhuis. Dat moest hecht worden. En die hebben we onhouden. Dus die had inmiddels ook een verklaring aan. En inmiddels hebben we een heel groot aantal namen van jongen die daarbij belutsen binnen. Nou ja, dat inventariseren we nou. We nemen de aangiftes op en die kunnen binnenkort beziek van de situatie. Wij zijn hulgasvrij, het dorp is hulgasvrij. En daarmee je ik net precies stel, je komt als het ware bij in een huis. Alleen dat is dan een café of het is wat anders of een winkel. En dan moet je als gast daar gedragen. En zo treden wij er altijd zien op. Dus dat hij hier naar zei van ik zal mijn eigen regels daar passen, dat is bij mij het verkeerde adres. Jongersma sluit een kroegverbod voor de jongeren net uit. Maar wil eerst maar haar praten voordat er zulke soorten maatregels neemt.